Welkom dames en heren, dit is de week 26 van de jaar 2026. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Niet vergeten, de Crave Season lezen komt vol zaterdag, zondag nog, oké? Dames en heren, in deze week, de eind, verdriet met een relatie. Een relatie komt tot een einde. Oké, so here you see the energy van de 6 van zware. Mercury in Aquarius, some sort of informatie komt uit. Dat heeft mee te maken met de waterman en een weegschaal. Het heeft mee te maken met de koppel. Dus een relatie komt tot een eind. Ik weet niet als je leeft met deze persoon of je had een samenlevend contract met deze persoon. Maar als je leeft samen met iemand thuis, een eind komt naar deze relatie. Als we kijken in de eerste week, verdriet voor een man, een ramli of boodschap man. Some sort of a news come out. Deze man is een vriend of een kennis van sommigen van jullie. And whatever the issue en de situatie is. Deze man, whether it's je man of een familielid of een coworker. Maar deze man heeft verdriet over iets wat hij heeft gedaan. Voor sommigen van jullie tweeling had een relatie met deze persoon. Deze persoon is iemand dat je hebt kamer met van de verleden. En het komt op als een ramli of wat boodschappenman. Oké. Dan zien wij dat sommige van jullie offer een stier, some sort of a liefde, een koppelliefde, een stier. Maar deze stier heeft een connectie weggezet. Oké. En zoals jullie willen terug naar een stier met een kop van liefde. Je laat de stier weten dat je bent verliefd op deze persoon. Deze stier is niet impressed of deze stier heeft geen liefde voor jou. Het is zoiets dat is iemand dat is verliefd op een stier, maar een stier had de connection behind it en de stier wil niet verder met deze relatie. Oké, als je ziet, de energie van de een van staven is in de omgekeer. Dat betekent dat deze stier wil de relatie of de connection niet meer. There is some sort of a conflict on the work floor. Some sort of a conflict omdat some sort of a informatie komt uit over een coworker. Dus kan een nieuwe coworker dat zal snel beginnen. Het gaat niet door, oké. Sommige van jullie vrouwen, dit heeft mee te maken met sommige van jullie vrouwen. Dat was van plan om iets nieuws te starten als een relatie of werk. Ik zie some sort of een eind, oké. Het gaat niet lang duren. De energie van de 9 van Bochel. De energie van de 9 van Bochel is verdriet. Verdriet voor een vrouw. Deze vrouw kan een weeskaalvrouw. Mensen nou recognize iets over een weeskaalvrouw. Een weeskaalvrouw die begint some sort of een nieuwe start te doen. Het gaat niet door. Een weeskaal kunnen best wel worden opgepakt. Een weeskaalvrouw heeft iets tegen haar collega's gedaan en de waarheid is nou uit en ik zie probleem voor een weeskaalvrouw. Omdat mensen recognize dat een weeskaalvrouw heeft access details en informatie van iemand. En wat gebeurt, deze persoon heeft zijn macht, overgang zijn macht van een persoon. En deze persoon is nou in problemen gekomen. Jupiter is in Stenbosch, want een Stenbosch persoon laten zien wat de Crave en de Scorpion heeft gedaan. Een weeskaal en een waterman geheim is nou uit over geld en hoe ze komen aan extra geld. Het is zoiets als, there was some sort of oneerlijk network of een weeskaal en een waterman. En het is zoiets als een weeskaal en een waterman het collaboreren met hun partner om some sort of a chaos te creëren om extra geld bij te komen. Deze weeskaal en deze waterman en hun partner is nou in heel veel problemen. Ik kreeg men nou recognize dat mensen hebben gelegen en bedriegen. Ik kreeg men die collaboreren met de waterman en de weeskaal om iets te doen. Is nou in diep problemen. Oké, deze persoon is nou in echt diep problemen omdat mensen recognize de collaboration of met een Crave en jullie weeskaal en
Waterman, oké. Waterman, je bent in problemen. Waterman en weegschaal zijn in rechtszaak, problemen met de rechter, oké. Iets in het verleden wat een kreefman heeft gedaan. Een kreefman en een scorpion is nou opgepakt. Mensen is nou van op de hoogte wat een kreef en een scorpion heeft gedaan. Dus ik zie dat een kreef en een scorpion moet nou heel veel geld even gaan terugbetalen voor iets wat ze hebben gedaan. Dat was niet gebaseerd op feiten. Ramlee of boodschappenman wordt opgepakt. Deze man maakt ze, berust. Zorgen hierover, want mensen is nou van op de hoogte wat de Ramlee of boodschappenman heeft gedaan. Daar is zoiets als een groep mannen wat collaboreren om iets te doen. Oké, deze groepen mannen profiteren of andere mensen. En die dingen tegen andere mensen, zoals als aan geld bij te komen. Geld dat was niet van ze. Mastermind plan, create chaos. En nou, mensen is nou van op de hoogte en krijgen inzicht. Dat is een huge beoordeling aan een vriend. Deze vriend is een Ramlee of boodschappenman. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze man oplicht mensen. Oké, deze man creëert some sort of an illusion om te profiteren van andere mensen, aan de valse benauwdheid. Deze man is bevrienden met jullie of is getrouwd met jullie of samenwonen met jullie, is een broer, een zwager of een schoonvader. Of ik ken je vader, want het is een Ramlee of boodschappenperson. Dus mensen nou is nou van op de hoogte, deze man, een huge beoordeling van sommige van jullie, dit is een vriend. Van sommige van jullie, het is een familielid of je partner, maar het zit niet goed uit. Tweeling mensen, als je hebt een relatie of je bent getrouwd met deze man, je komt achter iets wat deze man heeft in het verleden gedaan en je was niet van op de hoogte wie deze man is en wat deze man heeft gedaan. Beoordeling, een huge beoordeling aan een vriend van jullie weegschaal, omdat de vriend van jullie weegschaal wordt opgepakt in deze week. En huis wordt onderzocht. Telefoon wordt afgeluisterd. Een groep criminals zijn onder zwaar onderzoek. Ik zie dat iemand vanuit het buitenland of misschien een andere raspersoon. Ik zie dat jullie gaf deze persoon liefde. Ik zie dat jullie, there is some sort of a leugens. Er is zoiets als jullie gaf niet eerlijk op over een persoon of een situatie. Problemen op de workfloor, okay, especially voor vrouwen. Vrouwen krijgen some sort of a problemen surrounding work. Okay, vrouwen have some sort of a rechtszaak of iets mee te maken met overheid, dat soort of dingen. Dus ik zie problemen voor een vrouw, Waterman weegschaal of tweeling. Dus it's wat heeft mee te maken met een nieuw start met work. Oké. Ik zie dat sommige van jullie dat hebben een vriend of een kennis, dat is een stembok person. Deze person vertrouw je niet echt, oké. Deze person, wat jullie look mensen snap niet, is dat andere mensen zien en voelen als je bent niet echt oprecht, oké? Dus jullie kennen veel mensen, spelen met veel mensen, maar er is iets met andere mensen. This is the 10th house. Dus de 10th house heeft mee te maken met stembok, collega, zakelijke connectie. En deze mensen, er is iemand in de 10th house dat heeft zoiets als iets voelt niet kosher bij jou. Jij bent niet echt, oké? Als je hebt een vriend, dat is een stiermaker of stembok, deze persoon is van op de hoogte. Deze persoon is een heel gevoelige mens. En deze persoon is zoiets als,
Ik vertrouw je niet echt, dus weet je, genieten van je leven. Maar er is, want er zit beoordeling. Oké, een vriend of een kennis gaat soms soort van beoordeling. Er is iets wat jullie zijn niet echt. En dit heeft met sommige van jullie en een Steenbok person. Een Steenbok person is. Steenbok mensen zijn gewoon. Echt gevoelige mensen. Die mensen zijn Helderziend. Oké, als niemand anders. En Steenbok en iemand die is gestuurd door Saturn, want het is de 10e huis, de huis van Saturn. Deze vrouw is van op de hoogte over iets, oké? Als deze vrouw of deze persoon houdt afstand van jou, omdat ze voelt iets dat je bent niet oprecht, oké? Dus hij is een man of een vrouw of wat. Verdriet voor een dame, omdat de dame kan soms soort van gevangenisstraf krijgen. Oké, ik zie verdriet omdat de geheim van een weeskalvrouw. Dit is een weeskalvrouw. Een weeskalvrouw op de workfloor. Een weeskalvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Of een tweeling waterman weeskal heeft zoiets de macht om iets te veranderen of te open of te access en mensen is zoiets nee, je bent te ver gegaan. Dus dat is een situatie dat komt op. Dus het heeft mee te maken met de collega. Sommige van jullie misschien, dat ben u. Je bent een vrouw op de workfloor. Je opent some sort of a document. Access some sort of a document of data dat was niet van jou. Mensen is nou op de hoogte dat u deze informatie kan access. En mensen nou krijgen inzicht over iets wat je hebt gedaan dat was niet van toepassen. Dus mensen is nou, dus ik zie verdriet voor een vrouw, is een waterman weeskal of tweelingvrouw, omdat mensen recognize dat deze vrouw heeft misbruik gemaakt door zijn macht te verbruiken om iets te doen dat was niet door de bocht. Dus ik hoor ik wel, namaste.